En we zijn absoluut niet toleranter. Wat wij, ik denk, weet je, dit Aruba en onze samenleving zijn ook gewoon mensen die zich gedragen. En ik denk, dit is gewoon denk ik een compliment naar de samenleving toe. We willen gewoon allemaal gewoon goed, prettig carnaval met elkaar vieren. En dus wij zijn niet tolerant. Wat we wel hebben gedaan, en volgens mij heeft de perswoordvoerder dat ook aangegeven. Wij hebben ook ingezet op meer innovatie. Dus we hebben wat techniek, wat technologieën toegepast. We hebben drones, we hebben een commandokamer. Dus we kunnen heel erg informatiegestuurd werken. Dus we weten waar we moeten zijn om snel te deescaleren. En aan de andere kant hebben we ook heel veel in de preventie gestopt. Dus we hebben heel veel met de mensen gecommuniceerd aan de voorkant en afspraken gemaakt. Dus eigenlijk het is een combinatie van alle partners, dus SMAK, alle mensen die betrokken zijn bij de carnaval. En gewoon onze samenleving die gewoon zich gewoon netjes gedraagt, gewoon goed carnaval viert. Wat ik ook heb gemerkt is in al die berichten, dat is heel informatief trouwens, hoor ik iedere keer, of lees ik iedere keer, het aantal personen die inzetbaar zijn geweest. Ik lees altijd 200 personeel ingezet voor parades. Het zijn deze mensen. Pakweg 209 mensen. Mijn vraag is dit het aantal die nodig is? Of is dit het aantal die beschikbaar is? Omdat alleen maar dit beschikbaar is. Want waren er meer mensen beschikbaar, dan had je ook meer mensen ingezet in het carnaval. Maar hoe moet ik dat lezen? Is het 200 dus genoeg? Of 200 is omdat dat is wat we hebben? Nee, 200 is, daar zitten we eigenlijk elk jaar in zo. We zetten gewoon maximaal in, altijd op carnaval. En we houden een percentage voor de districten en de opsporingsdienst over. Omdat we ook gewoon naast de carnaval politiezorg moeten leveren. Want niet iedereen viert carnaval. En er gebeuren natuurlijk nog steeds andere dingen waar we ook moeten zijn. Dus we zetten gewoon elk jaar dit op deze manier in. We wisselen alleen van, we hebben nu dus een andere techniek toegepast.